En dan denk ik, nou, dat is gebeurd. En wie dan met wat taal en verrekt dan laat onleer. Nou, Willem een dropte hier, het is een geboortegolf liep het wel. Ja, de laatste weken die Harry op. Van 15 lampjes. En dan zei ik er de geiten en hier een schepenlampje en dit die maar terug. Maar er zie je ingaan bij dat wie wel wat bijzonder gaat jet. Ja, dat is uniek. Dat is dezezelfde jaar het andere jaar. En die had vier jongeren. De eerste 2 winder. En de derde die had ik geholpen, maar dan ben je in je pootje weer eruit. Ik denk dat nooit ik denk dit keer net. Dan had ik wat glijmiddel dingen en had ik hem het oorpootje erbij en dan had ik ze er al uit. Dat was voor de eerste keer dat ik een alarm van een guide al uit. Ja. Geweldig, een hele ondervinding werd. En dan denk ik, nou, dat is gebeurd. En weer dan met wat taal en verrekt dan laat onleer. Nou, dan ben je even in de huis en ik zei direct naar Wieten niet. Nou, die kwam direct, nou, dat is zo. Nou, ik zei, nog maar dal ophouden, vier, want dat is echt uniek. En dat mooie waar aan komt, nou, dan rennen ze hier alle hier op een weidom. En dan is de hip en springen en ja, dan is het lust. Dan moet aan alle hier en nam komen. Nou, en dat leidt wel je rutzakje terug mensen die komen. En ze zijn al eerlijk zo? Alle hier met zo'n, ja, super. Ja, juist had ik wel gedacht, dan ben je hier wat slomig. Maar dat is diezelfde die er al uit die had misschien wat lang binnen zitten. Maar verder van dat geen het lijkt wel heel mooi nice man en het is prachtig mooi.